Deze schepen gaan ingezet worden bij Bart Offshore. Die heeft 90 kilometer noordwest van Borkum een windmolenpark in aanbouw. Daar ligt een hotelschip zeg maar, om de techneuten die dat windpark kan te installeren zijn. Dat ligt daar als een hotelschip. En wij verzorgen zeg maar, de transfer van de crew. Dus een soort watertaxi, maar dan midden op de Noordzee. Rederij JR Shipping Rjochtem hoort een perilien vooral op de containerskippen, maar hier gaat het net goed. Vorig jaar ben nog 4 van deze skippen van de rederij failliet gaan. Daarom richt zich haar nou op verschillende sectoren om risico's te spreiden. Hier daarvan is de offshore, die het flink in opkomst is. Met name offshore wind is heel een booming markt. Je ziet ook dat partijen daar gewoon goede partijen zoeken. We zijn natuurlijk de afgelopen maanden wel een beetje getest, want ja, ze zien je toch als een nieuwkomer. Ze respecteren overigens wel dat je een scheepvaartachtergrond hebt en het hele systeem erachter. Dus dat wordt wel weer heel erg gewaardeerd, maar je wordt natuurlijk toch een beetje als een nieuwkomer gezien. En daarom zijn we ook heel blij dat we die ban nu doorbroken hebben met dit charter. Damen Shipyard zet het waskippen die Tjoe dood binnen, bouwt in Singapore. Bij de vestiging in Burgen bouwen ze vooral vrachtskippen, maar ik hier slag de crisis flink ta. Daarom is hier ik dwaande haar meer op de offshore terug zien. We hebben een nieuwe Dame Offshore Carrier ontwikkeld, met name ook voor de offshore. Dat is een multipurpose platform waarop je allerlei verschillende zaken kan installeren. Bij de bouw voor de offshore moet je weer maar hele orenzaken rekken houden. Je moet zorgen dat de scheepsvorm zo ontwikkeld is dat die zo min mogelijk beweegt in zeegang. Daarvoor hebben we deze speciale boegvorm ontwikkeld. Die loopt aan de onderkant wat dieper naar beneden, waardoor het schip langer in het water blijft en minder omhoog wordt gezet. Daarmee kunnen ze gewoon veiliger overstappen.